PFAS-vervuiling blijft onder de norm en dus kan er gezwommen worden in de Westerschelde. Maar achteroverleunen is er niet bij. Opgelucht in de algemene zin, dan ben ik pas als alle PFAS uit de Westerschelde verdwenen is. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Coronagelden scholen gaat niet per se naar het onderwijs. En onrust bij partijen over het compensatiepakket. Goedenavond. Is het nou wel of niet verantwoord om een duik te nemen in de Westerschelde? Daarover bestond lange tijd onduidelijkheid door de PFAS-vervuiling. Na ophef werd er een nieuw onderzoek gedaan en daaruit bleek vandaag dat zwemmers zich geen zorgen hoeven te maken. Afgelopen jaar zei het RIVM ook al dat je veilig kon zwemmen in de Westerschelde. Maar die conclusie bleek deels gebaseerd te zijn op oudere metingen. Nu zijn er nieuwe metingen die Rijkswaterstaat afgelopen jaar deed op verschillende momenten op 3 zwemlocaties. Berkpolder, Baarland en Vlissingen. Het onderzoek wijst uit dat we gewoon verantwoord kunnen zwemmen op de aangewezen zwemwaterlocaties. En dat we eigenlijk wat minder concentratie van PFAS aantreffen dan in de vorige onderzoeken. Dit jaar worden er op die zwemlocaties geen extra metingen meer naar PFAS gedaan. Dat wil niet zeggen dat er helemaal geen metingen plaatsvinden in de Westerschelde. Op diverse locaties vinden toch gewoon nog metingen plaats. En als die aangeven dat er reden is om op deze locaties toch weer te gaan meten, dan zullen we dat doen. De provincie is opgelucht over de resultaten van het afgelopen onderzoek. Ik ben blij natuurlijk dat we gewoon op die zwemwaterlocaties kunnen zwemmen. Opgelucht in de algemene zin, dan ben ik pas als alle PFAS uit de Westerschelde verdwenen is. De afgelopen 2 jaar kregen Zeeuwse basisscholen in totaal €1200 per leerling om leerachterstanden, ontstaan door corona, weg te werken. Uit een enquête van Omroep Zeeland blijkt dat een groot deel van het geld naar naschoolse programma's voor sociaal-emotionele en fysieke ontwikkeling van leerlingen gaat. Zoals bijvoorbeeld tassen maken, yoga en zaalvoetbal. 1, 2, 3. Doen we eerst de ene kant op en kijken of we hem ook terug kunnen. Yogalessen voor kinderen in de gymzaal van de Klimopschool in Drijschor. De yoga wordt betaald uit het NPO-potje, het Nationaal Programma Onderwijs. En de kinderen vinden het tof. En nu maak ik me klein. Dat voelt heel fijn. Ja, de activiteiten en alles. En hoe bewegen. Ja, ik vind de oefeningen wel leuk doen met die kaartjes. Vind ik wel leuk. Ja, want dat zagen we net. Wat moest je doen met die kaartjes? Ja, dan moet je bijvoorbeeld een walvis, dan moet je een walvis nadoen. Door corona hebben kinderen maanden geen onderwijs op school gehad. En dat zorgde volgens onderzoeken voor achterstanden. Zowel op het gebied van rekenen en taal als op sociaal-emotioneel vlak. Daarom werd het NPO-budget in het leven geroepen. In 2021 kregen alle Zeeuwse basisscholen €700 per leerling extra. Vorig jaar nog eens €500. Gemeentes kregen ook extra geld. Allemaal bedoeld om die achterstanden weg te werken. Op Schouwen-Duiveland zijn ze tevreden. Alle kinderen hebben talenten en interesses. Maar soms ook moeten ze die nog ervaren of die moeten naar boven komen. En als je dan na schooltijd in je eigen omgeving, vlak bij je school, of vaak ook in je school, met allerlei zaken als techniek, cultuur, muziek, als je daarmee aan de slag kan, los van het sociale, is dat natuurlijk geweldig. En stel je dan voor dat je lekker in je bed ligt. Je bent lekker aan het slapen in je bedje. Maar het geld gaat niet alleen naar naschoolse activiteiten. Het ging ook naar extra aandacht voor basisvaardigheden. Dat kinderen kwamen dan gewoon extra naar school, na schooltijd. En leerkrachten gingen dan extra met die kinderen aan de slag. Naast yoga kunnen jongeren tot 25 jaar zich inschrijven voor bijvoorbeeld een workshop tassen maken en een weerbaarheidstraining. Veel andere gemeenten bieden naschoolse activiteiten. Die lijken op het programma van Schouwen-Duiveland. En blazen. En ik praat erover verder met verslaggever Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, gaat het geld bij alle scholen naar dit soort activiteiten? Ja, uit die enquête blijkt eigenlijk van wel. Veel nadruk hier op die naschoolse activiteiten. Maar ook, zoals Koster zelf zegt in het filmpje, aandacht voor kinderen die wat zwakker zijn geworden door bijvoorbeeld taal of rekengebied. En ook bijvoorbeeld naar de inzet van personeel om kleinere klassen te krijgen.
Ja, ik zei het net al, tassen maken, yoga. Geld is bedoeld om leerachterstanden weg te werken. Is dat dan eigenlijk wel nuttig besteed geld? Ja, dat is natuurlijk de vraag waar het allemaal om gaat. Hier gaat het echt specifiek ook over die sociaal-emotionele ontwikkeling. Maar er is pas een groot onderzoek naar buiten gekomen waar Nederland ook deel aan heeft genomen. Waaruit blijkt dat tijdens de pandemie scholieren en leerlingen een derde deel van het schooljaar aan achterstand hebben opgelopen. En dat die achterstand nog niet is ingehaald. En dat in armere landen de situatie zelfs nog ernstiger is. Ja, en zijn er ook cijfers bekend van Zeeland specifiek? Ja, in Zeeland is het dus, zit je dus in een lastig pakket. Aan de ene kant heb je dus geld genoeg, die 37 miljoen. Ook gemeentes hebben veel geld gekregen om die achterstanden aan te pakken. Maar aan de andere kant, je kunt niet zomaar een blik opentrekken met leerkrachten en die voor de klas zetten en gaan rekenen. Want het is geen structureel geld. Dus scholen en ook gemeentes zijn op zoek gegaan naar creatieve oplossingen, zoals bijvoorbeeld naschoolse activiteiten. Het is moeilijk om daar een balans over op te maken, juist omdat het allemaal zo ontzettend divers is. En ook omdat ze het over 4 jaar lang mogen gaan uitgeven. Ja, dus ze kunnen er nog wel een poosje opteren. Marieke, dankjewel. Statenfracties willen keiharde garanties van minister Frank Weerwind van Rechtsbescherming over het justitiële complex in Vlissingen. Het complex met EBI-gevangenis moet hier komen in Vlissingen. Maar het Rijk heeft de bouw opnieuw 2 jaar uitgesteld. Statenfracties maken zich grote zorgen omdat het een belangrijk onderdeel is van het compensatiepakket voor de marinierskazerne. D66 wil gaan onderhandelen over een nieuw compensatiepakket, omdat de gevangenis er volgens de fractie niet meer gaat komen. Wanneer is het moment waarop wij van onze kant dan zeggen, laten we maar afscheid nemen van dat punt en laten we dan de bezetten die gereserveerd zijn op een andere manier inzetten die meer betekent voor de economische structuurversterking van Zeeland. Minister Frank Weerwind komt op 19 april naar Zeeland om te praten over het justitieel complex. Tijdens de raadsvergadering van de gemeente Vlissingen hebben ouders toegelicht waarom er een islamitische basisschool in de gemeente moet komen. Een van die keuzes is voor ons islamitisch onderwijs. Die vinden wij gewoon heel erg van belang voor de opvoeding van onze kinderen. Die ruimte die biedt de wet ook. En dat is eigenlijk een beetje de reden dat we gewoon een betere keuze kunnen maken voor een onderwijskeuze voor onze kinderen. Onlangs werd bekend dat de gemeente het scholengebouw De Combinatie in Vlissingen op het oog heeft voor de nieuwe school die in augustus open moet gaan. In dat gebouw zitten nu al 3 andere scholen die niet zitten te wachten op de komst van een islamitische school. Ik vind dat als een islamitische school bestaansrecht heeft, en dat zullen ze ongetwijfeld hebben in Vlissingen, dan kan dat ook op een zelfstandige locatie. De POV wil dat de Vlissingse gemeenteraad op 8 maart stemt over de locatie voor de school. Het Wesselopark in Kloetingen krijgt een flinke opknapbeurt, waar de gemeente Goes 2,6 miljoen euro voor vrijmaakt. Voetbalclub Kloetingen is met 1000 leden de grootste bespeler van het park, maar ook tennisvereniging De Bongert en schutterij Ravenstein profiteren. De voetbalclub krijgt bijvoorbeeld een extra kunstgrasveld. De opknapbeurt wordt over 2 jaar uitgesmeerd. Wat is het belangrijkste wat er moet gaan gebeuren de komende jaren? Optimaliseren van de velden, want dat is uiteindelijk waarom wij voetbalvereniging zijn. Maar de grootste winst die we eigenlijk willen realiseren is dat ook met het parkeren en de verkeersdruk dat alles in één keer aangepakt kan worden. En uiteindelijk het slotstuk zou moeten zijn dat we een nieuw centrum gaan realiseren. In dat nieuwe gebouw worden de bestuurskamers, secretariaat en kantine bij elkaar gebracht. De club moet dat overigens zelf betalen. De steekincidenten van de afgelopen tijd in het Vlissingse uitgaansleven maken hun avondje stappen voor de jeugd er niet leuker op. Jongeren zijn op hun hoede en mijden bepaalde kroegen. Veel jongeren zijn geschrokken van de ernstige steekpartijen in het uitgaanscentrum van de stad. Je gaat uit om plezier te maken, terwijl er de laatste tijd zoveel gebeurt dat plezier, natuurlijk heb je dat, maar je houdt het wel in je achterhoofd van oh ja, er gebeurt zoveel de laatste tijd in Vlissingen. Dat vergeet je niet, je houdt het wel in je achterhoofd, zeker weten, ja. Ja, best wel naar eigenlijk dat allemaal hier gebeurt eigenlijk. Al die steekpartijen en zo, op een gegeven moment voel je je ook best wel onveilig en zo. Best wel beangstiger. Maar het ligt er ook met vrienden ben. Ik zorg altijd dat ik met vrienden ben, dat ik toch een beetje een veiliger gevoel heb. Ondanks een man ben, vind ik het toch wel eng. Ja, het is natuurlijk heel heftig om die dingen allemaal te horen. Ik ben er gelukkig nog nooit bij geweest. Ik hoor wel dingen en ik ken heel veel mensen die erbij zijn geweest. En het geeft toch een gevoel van, oh, wat als ik erbij was? Of wat als ik die persoon was? Het zijn vaak onschuldige mensen en dan heb je toch zoiets van, ja, wat als ik die persoon was die dat was die neergestoken werd? Wat moet er voor gebeuren om jou een veiliger gevoel te geven in Vlissingen?
Ik denk strengere controles. Nou, ik denk wel dat er weer meer mensen van de beveiliging hier mogen staan, hoor. Zeker na al die steekpartijen. Nou, vorige week stond er misschien wat meer beveiliging, maar ook daar blijft het dan ook bij, zeg maar. Dat is dan 1 avond zo, maar de rest van de week is dat dan zeg maar niet. Dus ja, ik vind wel dat dat beter kan, hoor. Het is nu sowieso veilig, want hier zo bij Vrienden van Vlissingen word je heel goed gefouilleerd. En als wat is, ze helpen je echt. En ook de mensen in de omgeving die helpen je echt wel als wat aan de hand is. En ook regelmatig zie ik ook politie voorbij gaan, met auto's, met fietsen. Dus het is wel, deze straat is heel veilig. Ian van der Lee is bedrijfsleider bij de Vrienden van Vlissingen. Hij neemt maatregelen om de ellende buiten de deur te houden. Onder andere noem het streng deurbeleid. Dat is eigenlijk wel sleutel tot gewoon een rustige avond. En wat is dat, een streng deurbeleid? Nou ja, voornamelijk onze gastheren die controleren iedereen die binnenkomt. Niet alleen ID, maar ook wat ze allemaal bij hebben. We hebben een detectiepoort, die helpt daar ook bij. Is het nou iets wat de laatste tijd erger is geworden naar jouw idee? Of is het eigenlijk altijd al zo geweest? We hebben het eigenlijk altijd wel op deze manier aangepakt. Maar zeker met de recente incidenten, niet alleen hier in de regio, ook verderop in het land. Ja, het is zeker erger geworden. En dan is het toch sleutel dat je iets strenger dan normaal controleert. En wat de bezoekers betreft kan het dus niet streng genoeg zijn. We zijn nu in Vlissingen en ik hoor ook mensen over Middelburg. Is er een verschil tussen die twee steden? Ik heb pas gehoord dat in Middelburg is er een messenverbod. En ik vind gewoon, dat moet hier ook komen. Klaar, gewoon hier ook. Ja, en over dat messenverbod neemt de gemeenteraad in Vlissingen in april een besluit. Het startte vanochtend koud met lichte vorst en rijp en mist, maar die loste uiteindelijk op en het werd zo'n 8 graden. Vannacht geen vorst meer, wel bewolking en die kan morgen wel eens hardnekkig blijven hangen. Als de zon zich nog laat zien, dan is dat pas in de middag. Maar zondag meer zon bij temperaturen van rond de 10 graden. En dan nog even dit, want het waterschap heeft een nieuwe peilboot in gebruik genomen. De Meermin 4 vervangt de oude peilvlet die zo'n 40 jaar dienst heeft gedaan. Het nieuwe schip kostte zo'n 2,5 miljoen euro en wordt gebruikt voor inspecties van de vooroevers aan de kust. En hoe dat schip er verder uitziet en over welke apparatuur het allemaal beschikt, lees je meer over op onze site en natuurlijk ook in de app. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond, alvast een goed weekend en graag tot morgen.